Nou, dit is ook nog leuk. Er is iets met Friesland. Friesland is iets aparts. Doet me heel veel aan Israël denken ook. En ik ben dus van oorsprong Joods. En ik heb ook heel veel dingen meegemaakt in de oorlog. Maar nou ja, als overlevende voel ik me hier thuis. Ja. Oh ja. Ik werkte toen met mijn ouders in Bussum. En ik werkte destijds ook bij de televisieafdeling filmzaken. En ik organiseerde daar altijd de voetbalpool. En ik dacht, ik moet maar eens even naar het journaal ta. En dan zeg ik, dit al even man. Ik dacht, nou jongen, dat trouw ik maar. Let maar op, dat trouw ik maar. Ik heb geen idee wat er dit hier. En dus hij zei op een gegeven moment tegen mij, wat leuk juffrouw dat u dat organiseert. Als ik het nou win, dan wil ik wel eens een keer met jou uit. Toen bleek later, hij hier verkering, dus, en hij wie al half verloofd. Dus ik denk, hoe kan dat nou? Ik hier nou toch dat ik dit mondje krijg zo. Maar ja, na hele lange periodes later, die verkering ging uit. En toen kwam het toch bij mij uit, hè. Dus het is wel slagen. Baby, take off your shoes. Yeah, I'll take your shoes. Ja, dit is ongelooflijk. Ik word er zo wat onderstoot. Zoveel spul brengen ze me hier alle keer. Ja, dat is onvoorstelbaar. We hebben ook al eens een keer eerder bij Alwest in Blaia. Volgens mij wie het eigenlijk het plan doet je in Blaia Wagen en dat je hem ophouden zoen, maar dat ga je toch net in. Wat is er gebeurd? We gingen daar een winkeltje 21 hier. En we dachten, nou dan gaan we lekker wat liedsen wijnen, mooi van de oude dag genieten. En we dachten, nou stoppen we ermee. Maar ja, toen hier je een mooi garageverkeer in Damwoord. En dat rond je als een trein. En ik hier nog een hele protte spul oer. Ik dacht, nou jongens, ik richt de garage weer in en ik ga weer voor mijn oma's aan de gang. Ja, nou ja, we doen dat dus voor eer mijn meisken in Moldavië. Nou, als ik die meisjes daar zie, dat kan ik wel googlen. Ik vind het verschrikkelijk hoe die daar wijnen. En hoe wij hier alles hebben en maar dogen wat we zin in hebben. En die meisken, die worden daar maar wat alleen nog lid. Dus daar gaat mijn hart naar uit om daarvoor te zwargen. Eens even zien, nou dat kan je misschien wel even staan. Als de winkel hier mis, klopt het dat jou dan ook wel eens even erbij komen? Ja, als er een opeenhoping van mensen is, dan zijn er altijd mensen die niks te doen hebben. En dan ga ik dan een praatje mee maken. Aan de hand van de actualiteit of wat ze maar willen weten. Hoe bent u hier gekomen? Hoe lang bestaat u al? Nou, noem maar op. En komt het ook nog wel eens voor dat mensen jou herkennen? Ja, de oude garde. Ja, ik ben al 87, dus ik heb van 63 tot 75 12,5 jaar bij het journaal gewerkt. Als nieuwslezer, redacteur. Maar alles in vaste dienst, alles bij elkaar heb ik bijna 25 jaar bij de omroep gezeten. Met freelance werk en zo. Dus ja, die oude garde, die kom ik wel eens tegen in Dokkum. En kijk eens op. Oh, dat is die man van de televisie van vroeger. Ik ben dus van oorsprong Joods en daar heb ik 2 jaar in het kamp gezeten. Westerbork en Bergen-Belsen. Hetzelfde kamp waar Anne Frank ook gezeten heeft. Het wonderlijke is, zij is in 1943 geboren. En in 1943, hetzelfde jaar, ben ik naar het concentratiekamp gegaan. Dan was ik 8 jaar. Dus toen was zij eigenlijk al klaar om uiteindelijk mijn vrouw te worden. Ja, dat is wel heel niks van. Ja, maar goed, dat zijn dus dingen die in persoonlijk leven gebeuren. Ja. En in mijn leven was dat zo. Maar ja, dat zijn dingen dat je zegt, ik heb zoveel meegemaakt. Je bent ieder moment dankbaar dat je het goed hebt. De kleinste dingen kan je voor danken. En dat is zoiets raars. Trouwens, dat heb je helemaal als je ouder wordt. Als je ouder wordt, dan ga je alles relativeren natuurlijk. Je bent niet meer zo streberig. Je hebt oog voor een vlindertje en een insectje. Je bestudeert alle kleine dingen waar je normaal langs heen zou leven. In de oorlog werden Joden beschouwd als kakkerlakken.
jullie hebben kakkerlakken pissenbedden. Toen dacht ik, wat bedoelden ze als scheldwoord? Maar ik denk, nou, een kakkerlak of een pissenbed is toch een hartstikke mooi beest. Dat is toch hartstikke mooi geschapen met een bepaalde taak in deze wereld. Ja, meestal vuilopruimers. Nou, het is eigenlijk een compliment. Snap je? Je gaat de dingen relativeren. Je moet ook leren van de geschiedenis. Hè? En als je zegt, ja, hoe de tijd van Hitler West had van ubermensen en untermensen. En wat we nou ook vaak hebben met discriminatie en noem maar op. Dat je je heel goed bewust bent dat je weet dat je het goede dwang moet. En dat kind dichtbij. Dat hoeft net 4 jaar. Je kan met de borrel beginnen, bij wijze van spreken, en verder en verder en verder. Maar wees een licht voor de wereld en dat ben we ons heel sterk bewust. Die is mooi, die mooie Ja, dat is helemaal mooi. Ja, die ben prachtig.